Waterschap Scheldestromen wil meer geld na het zien van de nieuwe klimaatvoorspellingen. Dat gaat om grote bedragen, maar daar moeten wij zeker van kunnen zijn. En verder in het nieuws vandaag. Een verkorte opleiding in de kinderopvang. En Terneuzen heeft een scheve rotonde. Goedenavond. We krijgen door klimaatverandering nog meer last van hitte en droogte dan eerder werd verwacht. In het slechtste geval kan de zeespiegel over 300 jaar met 17 meter gestegen zijn. Dat blijkt allemaal uit de nieuwste klimaatvoorspellingen die vandaag gepresenteerd werden. In Zeeland wordt zo'n klimaatstudie natuurlijk nauwlettend bestudeerd, want wat betekent dat voor de hoogte van onze dijken en de kosten die daarmee gepaard gaan? We gaan naar verslaggever Jelle Gunneweg bij het waterschapskantoor in Middelburg. Jelle, wat is er te zeggen over de gevolgen voor Zeeland? Nou ja, we hebben het natuurlijk over de dijken. Als de zeespiegel stijgt, dan moeten de dijken ons beschermen. Nu stijgt de zeespiegel met misschien een paar centimeter, maar op termijn gaat het echt om meters tegelijk. En wie gaat dat allemaal betalen? Dat horen we straks. Maar in ieder geval, de volgende generatie moet aan de bak, die moet daar plannen voor maken. Want tot 2050 zitten we wel safe, maar daarna wordt het zorgelijk. Wat wij zien is dat de plaatjes van 5 jaar geleden, daar zat meer groen in. Dat betekent dus goedgekeurde dijken. Dat die toch om een belangrijk gedeelte van Zeeland meer rood worden. En dat wij dus een belangrijke opgave in de toekomst hebben. En waar we goed van doordrongen moeten zijn, is dat die opgave daarna, dus dat betekent dus voor de volgende generatie en de daaropvolgende generatie, zal het niet een scenario worden waarin dat minder wordt. Nee, elke generatie zal te maken hebben met zeespiegelrijzing. Nou, dat betekent dus dat er veel meer geld nodig is. Dat kan het waterschap, neem ik aan, niet allemaal zelf ophoesten. Nee, die zeggen het moet allemaal wel haalbaar en betaalbaar blijven. Dus het Rijk moet de portemonnee gaan trekken. Net als vroeger bij de Deltawerken, de aanleg daarvan. Want ja, Zeeland, het is een grote provincie met heel veel dijken, maar weinig inwoners. En die kun je niet allemaal op laten draaien voor de kosten van de ophoging van de dijken natuurlijk. Wij zeggen tegen het Rijk, blijf een betrouwbare partner en zorg dat die dijkveiligheid goed is gefinancierd vanuit de Rijksbegroting. Dat gaat om grote bedragen, maar daar moeten wij zeker van kunnen zijn. En daar spreken we ook steeds het Rijk op aan. Dat is het eerste punt. Tweede is, het gaat om hele grote bedragen en 10% eigen bijdrage van Scheldestromen is over een grote investering nog steeds een hoog bedrag. En daar zetten we op dit moment een vraagteken bij. Daar is het laatste woord dus nog niet over gezegd. Het is een lijvig rapport dat vandaag gepresenteerd werd door het KNMI. Jelle, is die zeespiegelstijging eigenlijk de enige uitdaging voor Zeeland? Nee, het ging bijvoorbeeld ook over de zoetwatervoorziening. Als Noord-Europa droger wordt en er komen juist heel veel zoetwater uit de Rijn bij Lobith naar binnen, dan kan dat problemen geven als de zee dat weer tegenhoudt. Het is een ingewikkeld verhaal, maar in ieder geval, het kan betekenen dat de boeren zonder zoetwater komen te zitten. En het waterschap zegt dat moet wel eerlijker verdeeld worden. En ook de gemeenten moeten aan de bak, want met extreme hitte, ja, dan krijg je natuurlijk problemen in de steden. Dus daar moeten ook hitteplannen voor komen. Werk aan de winkel. Verslaggever Jelle Gunneweg, dankjewel. De nieuwe sluis in Terneuzen is klaar voor weggebruikers dan toch. Afgelopen weekend is er hard gewerkt om de definitieve wegsituatie over het sluizencomplex af te ronden. Zo ligt er een nieuwe scheve rotonde. De rotonde ligt scheef omdat moet het hoogteverschil overbruggen tussen de Oostsluis en de Nieuwe Sluis. De Noordbrug van de Nieuwe Sluis ligt 9,5 meter boven NAP en de Oostsluis op 6. Dat is 3,5 meter verschil. We pakken een meter op de rotonde en de andere 2,5 meter op de weg in de aansluiting daarvan. De sluis ligt namelijk hoger omdat er rekening wordt gehouden met zeespiegelstijging. Maar dat betekent wel dat fietsers en voetgangers een tandje bij moeten zetten om de Nieuwe Noordbrug te bereiken. Even heen en weer gefietst. Ik heb het beide kanten op gedaan. Het is prima te doen. Voor de scheepvaart duurt het nog wel even trouwens voordat die nieuwe sluis klaar is. De verwachting is dat dat eind 2024 het geval is. De getijde energiecentrale in de Oosterschelde wordt ontmanteld. Het bedrijf Tocardo stopt de proef om zich op grotere projecten te richten in het Verenigd Koninkrijk. Volgens het bedrijf waren de resultaten van de proef goed, maar missen ze de politieke wil om het project door te zetten. Zo is onder meer de subsidie die ze krijgen te laag.
De kinderopvang in Zeeland piept en kraakt door personeelstekort. Daarom zijn er op Walcheren kortere opleidingen van 1 of 2 jaar in het leven geroepen, waarbij de studenten meteen al in de praktijk worden ingezet. En dat bevalt, dus gaat nu ook Zeeuws-Vlaanderen daarmee aan de slag. De ervaringen zijn tot op heden wel heel erg positief. Het gaat goed. Ja, we zijn al een halfjaartje nu onderweg en je zit er helemaal middenin, dus dat is leuk. Maar het is wel hard nodig. Ik bedoel, we hebben echt wel te maken met personeelstekort. Dat kunnen we niet ontkennen. Maar we hebben er ook hard aan gewerkt en nog steeds om daar oplossingen voor te vinden. En wat dat betreft vind ik deze BBL-route een hele mooie oplossing. Deze zogeheten BBL-route houdt in dat de student 1 dag in de week naar school gaat en de rest leert in de praktijk bij de kinderopvang. En dat duurt dus ook nog eens maar 2 jaar in plaats van de 3 jaar durende voltijdopleiding. En dat is hard nodig, want het lukt nu nog maar net om de kinderopvang in Zeeuws-Vlaanderen overeind te houden. Ja, er is soms wel heel veel kunst- en vliegwerk voor nodig om het allemaal rond te krijgen. En er moet gewoon weer heel veel voor gedaan worden. Ook wel schuiven soms van mensen of die op andere locaties normaal gezien werken. Het personeelstekort in de kinderopvang kan ook grote gevolgen hebben voor de hele samenleving. Als wij de kinderen niet op kunnen vangen, dan hebben andere ouders een probleem om te gaan werken. Dus het is wel heel belangrijk dat wij voldoende mensen hebben om al die kinderen op een goede manier op te kunnen vangen. Zij-intreders zoals Kimberly zijn dan ook hard nodig. En zelf ziet ze de combinatie van de kortere opleiding met werken in de praktijk als een uitkomst. Zeker weten. Dit is echt een dream come true eigenlijk. Ik zat eerst in de schoonmaak en voor bij mijn kinderen veel thuis te blijven. En ik dacht, nu zijn ze al iets ouder geworden. Ik denk, dit is gewoon mijn kans. Dus ik grijp hem en ik ga het doen. Ja, is dit echt jouw droombaan? Ja, voor mij wel. Dit vind ik echt leuk om te doen. En dit wil ik ook echt gewoon de rest van mijn leven blijven doen. Bij de kinderopvang in Terneuzen zijn ze in ieder geval erg blij met haar. Kijk zelf maar, dat bevalt hartstikke goed. En zij straalt ook die positiviteit uit. Ja, absoluut. Ik praat erover verder met verslaggever Jannes Goedbloed. Jannes, een kortere opleiding, hoe zit het dan met de kwaliteit? Ja, ze zeggen zelf natuurlijk dat de kwaliteit absoluut niet onderdoet voor de langere versie van die opleiding. Komt natuurlijk deels zodat je in de praktijk ook heel veel leert. En daarnaast heb je die ene schooldag, maar dat is een extra lange dag. En ze hebben ook nog eens heel veel huiswerk. Dus ja, dezelfde hoeveelheid stof wordt in een kortere tijd behandeld, zeggen ze. Ja, dit is Zeeuws-Vlaanderen. Hoe zit het in de rest van de provincie? Ja, ook op andere plekken in Zeeland wordt er zo'n kortere opleiding gehanteerd. Je noemde eerder al de eigen opleiding van de kinderopvang Walcheren. Die duurt dus maar 1 jaar. Deze, die in Zeeuws-Vlaanderen gebruikt wordt, die duurt 2 jaar. Dat is de 2-jarige opleiding van mbo-opleider Scalda. En ook op heel veel andere plekken in Zeeland wordt die 2-jarige opleiding van Scalda gebruikt. Zoals bijvoorbeeld ook bij Kibeo, actief op de Bevelanden en Schouwen-Duiveland. Ook daar maken ze gebruik van die Scalda-opleiding. Jannes Goedbloed, dankjewel. De oppositiepartijen in Provinciale Staten vragen in een brandbrief aan de Tweede Kamer om meer ondersteuning om te helpen met alle fractietaken. Het gaat om 9 partijen. De werkdruk is volgens die partijen te hoog, zeker voor die kleinere fracties. Daarom vragen ze Den Haag om extra medewerkers aan te mogen nemen. Vanavond wordt in een speciale raadsvergadering in de gemeente Sluis beslist over het lot van wethouder Marlou van Beek. Collega-wethouders Liefting en Van Oosterbrugge zeggen niet met Van Beek meer te kunnen werken en willen dat ze opstapt. Van Beek wil dat de gemeenteraad zich erover uitspreekt en wacht dus de stemming van vanavond over een aangekondigde motie van wantrouwen af. Het heeft er alles van weg dat het een politiek spannende avond wordt in Sluis. De vraag is of de motie van wantrouwen tegen VVD-wethouder Van Beek het überhaupt gaat halen. Daarvoor zijn 10 stemmen nodig, waarvan er 8 binnen lijken te zijn. Maar in Sluis kan het dubbeltje altijd de andere kant op vallen. En wanneer dat gebeurt, dan lijkt de politieke chaos helemaal compleet. En dan, het is een dag na het meest sportieve weekend van het jaar, de Kustmarathon. Iedere Zeeuw kent wel iemand die heeft meegedaan de afgelopen dagen. En sommige deelnemers zullen nog wel wat last hebben van stijve spieren. Nou, mocht je, omdat je zelf meedeed of vanwege een andere reden niet alles hebben gezien, dan volgt hier een korte samenvatting van het afgelopen weekend. En nu is hij voor het eerst in de Kustmarathon en het is direct raak. Prachtige zege in 2:46:17. Heel goed gedaan van Thijs Schrama. Ze is van 20 oktober 1998, dus het is een vervroegd
verjaardagscadeautje die ze hier zichzelf gaat geven. De vlaggetjes gaan in de lucht. Het rook wordt afgeschoten en daar is ze op de Zandheuvel. De winst van de kunstmarathon bij de dames voor Sanne Moldijk. Ik heb het wel een beetje onderschat, denk ik. Maar... Gaat het nog goed? Nee. Nee, wat een hel. Nee, het is even niet leuk. En hoe is het hier in Zeeland? Ja, winderig. Gaat het goed, Kuil? Ja, en naar de omstandigheden wel. Ja? Maar de omstandigheden zijn niet zo best. Met die wind en dat zand op het strand, verschrikkelijk. Hè? Ja. En waarom kon oma er niet bij zijn, of is dat te privé? Nou, ze wordt gewoon oud. Taai, maar het geld. We zijn allemaal een beetje gek, dus vandaar. We zijn een beetje zot, hè. En jij schaamt je eigenlijk voor niks dan, hè, denk ik, Tom? Voor heel weinig in ieder geval. En het is gewoon als een lolletje begonnen. En we proberen gewoon elk jaar vanaf nu een andere hoed op te zetten. Jullie moeten nog 30 kilometer. Wat gaat er door je hoofd? Wat een keelteind. Kriebelt het dan niet om ook een keer die wandelschoenen aan te doen? Ik heb het 5 keer gedaan. Oh ja, dat is genoeg. Nou, die kriebel was toen een end weg. Ja. Dit is echt onmenselijk. Ja, het is hoe hij traint, hè. Ja. Ja, maar je hebt er niet hier in dit pak geoefend? Ja, zeker. Ja, het is echt heel erg. Hoezo? Ja, ik geloof niet dat ik nog voet heb. Ik geloof niet dat je nog voet hebt. Nou, ik zal even checken, ze zitten er nog aan. Volgens mij zijn er alleen maar blaren. Ik ben een trotse Zeeuw en zo mag de mooie provincie, publiek, iedereen enthousiast en ja, het weer is ook fantastisch. Dus. Je doet dan voor en... Iedereen met zo'n ding is een winnaar, volgens mij. Ik denk het ook. Ja. Gefeliciteerd, goed gedaan. Het was allemaal wat minder zonnig dan gisteren. Zeker vanochtend was het zo. Vanmiddag kwamen er uit het westen wel wat meer opklaringen. En toen nam ook de wind af. Morgen een matige zuidwestenwind en wolkenvelden wisselen dan weer af met zonnige perioden bij maximale waarden van 20 tot 23 graden. Online vind je bij ons nu een ander marathonverhaal. Volgende week wordt de Amsterdam Marathon gelopen. En daar doet Yuri Baranenko uit Middelburg aan mee. Dat is een gevluchte Oekraïner die geld op wil halen voor zijn zwaargewonde landgenoten. Because of their sacrifices, we can live normal life. Because of their sacrifices, I can now study. Because of their sacrifices, my city is still not under occupation. Hij wil €10.000 ophalen voor een armprothese. Die is nodig voor Oleksiy, die zwaargewond raakte bij de gevechten in Bakhmut. Het hele verhaal vind je online bij ons, in onze app en natuurlijk ook op onze website. Net als al het andere Zeeuwse nieuws. Ik wens u voor nu nog een hele fijne avond.